Ik heb zelf op GroenLinks PvdA gestemd. Ik heb nog wel getwijfeld, want ik ben een sociaal-democraat van huis uit. En ik heb altijd PvdA gestemd, maar het is gewoon niet dezelfde club meer. Weet je, het is gewoon gefuseerd. En dan zeggen mensen, het is gewoon hetzelfde. Het is niet hetzelfde. Je kan ook niet Sparta en Feyenoord bij elkaar pleuren. Je hebt allebei rood en wit in hun shirt. En ze komen allebei uit Rotterdam. Maar het is echt wel een verschil. Je kan echt niet zingen van, joh, hand in hand, kameraden, hand in hand voor de SPARTA. Dat gaat gewoon niet. Ga niet. En jullie weten allemaal natuurlijk in deze metafoor, hè? GroenLinks is Sparta. Dat is echt, hè? Weet je wel, zo'n jaren 30 woning die opgeknapt is. Een dertiger die iets in de IT doet. Zo'n bakfiets voor de deur. Wind in de zeilen. Dat is Sparta. En dat is GroenLinks. Weet je, die het gewoon. Die ook als ze verliezen, vinden ze het ook niet zo erg. Toch? Dat is ook bij Sparta altijd zo. Hé, jammer. Als ze maar hun best hebben gedaan. Dat vind ik. En je zag ook Jesse Klaver zag je zo heel aan. En Timmermans. Want dat is PvdA is Feyenoord. Dat is koppenrollen. Dat is gewoon check roken en heel hard schreeuwen. Dat is echt. Dat is één verschil wel. Dat is één verschil trouwens tussen PvdA en Feyenoord. Is natuurlijk dat PvdA van oudsher stoot echt antisemitisme af. Terwijl een deel van het publiek bij Feyenoord het juist heel erg omarmt. Dat is wel. Oh. Ja. Grapjes.